liedje Paradise van Coldplay spelen. En dat is het perfecte liedje om je 16e noten mee te oefenen. 16e noten speel je heel vaak met 2 handen. Maar bij dit liedje gaan we het eigenlijk op meerdere manieren doen. We gaan eerst even het basisritme 16e noten op de hi-hat met 2 handen. En gewoon een bassdrum op de 1, de 2, de 3 en de 4. Je speelt dus op je hi-hat 16e, dus dan krijg je dit. Sinaasappel, dat is dan 1 tel. Bij de eerste zie je een bassdrum en bij de tweede zie je een snare drum. Daar kun je het hele liedje al mee meespelen, met dat ritme. Nu ga ik eventjes alleen de bassdrum en de snare drum spelen. Het grooveje wat hij met bass en snare in het liedje speelt. Dat is dit. 2, 3, 4. Nu met de hi-hat erbij. 2 handen op de hi-hat. Voor de snare drum moet hij verplaatsen. 2, 3, 4. Officieel speelt hij de hi-hat met 1 hand. Daar heb je wat snelheid voor nodig, dus dat vergt wat training. Je kunt het op 2 manieren doen. Je kunt hem met de tip spelen. Als je wat meer energie wil, wat ik wel lekker vind zelf persoonlijk bij dit liedje, speel je hem down en up. Speel je hi-hat zo. Dan krijg je dit. Laatste is dat hij de hi-hat nog een beetje varieert. Hij speelt namelijk 1 open hi-hat op de laatste bassdrum en 1 extra dubbelstruck. Doe ik even super langzaam, dan kun je hem goed horen. Eigenlijk is dat alles wat je voor het liedje moet kunnen. Dat is al best veel. Want er zitten eigenlijk geen fills in het liedje. Je moet even goed opletten waar de stops zitten, waar die even niet speelt. Dus. En tot slot is er nog eigenlijk één tussenstukje. En dat is waar het instrumentaal is, dus daar wordt niet gezongen. En daar speelt hij in plaats van 16e op zijn hi-hat, speelt hij alleen maar op zijn hi-hat. Dus in plaats van speelt hij met 2 handen, dat moet wel met 2 handen, speelt hij 32e. Kijk maar zoals dat lukt. En dan veel plezier met het filmpje, met het meespelen. Doei!